Zondag was er in La Rochelle een Roggelse middag die zijn weerga niet kende. Diverse artiesten traden op, er was een verrassing en er was ook het ouderwetse melodia cabaret van Truuj en Truuj. Zeg, goedemiddag samen allemaal. Ja, goedemiddag. Wat schoon dat je allemaal hier zit, dat bij die oude bekende gezichten nog eens kunnen zien. Ja, en zo... Wat, zei ze? Ja, ik zeg, en zo druk, ik zeg, meneer Pastoor, neem ook niet dat het in lof zo druk was, hoor. Nou, dat heb je fantastisch gedaan, Truuj en Truuj. Waar houd je het nog steeds vanaf? Ja, dat zit er nog in van vroeger, wat terug. Ja, dat is niet heel aan gewend. Dat is niet vreemd, Carmen. Dat is heel raar, hè. Maar we hebben dat al zo druk gedaan, dat past bij ons. Ja. Oh, wie niet als. Ja, ik erger me zo op dat aan doen, omdat het zo al mee gaan doen was. Ik zeg, kom maar bij ons op het turfzak, dan krijg je sleekzak. Ja. Wie lang is dat geleden dat je begonnen bent? Ja, dat weten we eigenlijk zelf niet precies, maar toch moet in de 50er jaren geweest zijn. Dat wij begonnen zijn. Ja, dat weet ik nog. Toen zaten we in het cabaret van Melodia. Dat wel, en toen zag Piet van Alef tegen ons, jij moet maar allebei een liedje zingen. Dan hoort je alle liedjes van vroeger erin hebben. En dan koud je toch het bijzetten en dan zing je dat liedje. En zo is dat ontstaan, Carmen. Ja. Je zag geen nee? Nee. Nee, drek. Streepjes, meisjes. Maar dat zijn wel zo'n heel smal, charmelantige dingen. Die staan door te springen wie een geit die van tuur veranderd moet werden. Ja. Maar dat nuttigt toch, dat komt zich toch aan die sjaal. Dat mogen ze gerust weten. Ja. Maar dat was met dit optreden vanmiddag ook, hè? Ik zag dat het in dezelfde mensen echt aan de sjaal kwam. Och, wat schoon om te huren, zeg hoor. Wat mensen dat ik op mijn mooie dag nog wapens bij me heb. Ik zeg, nu zullen nest, als ze bussen, ik heb mijn groene lang verschoten. Dat ze dat op die oude dag met me, dat weet nemens wat dat is. Het zijn veel mensen die over grootmoeder zijn, maar dat wat ik straks met Truuj en Truuj heb gezegd, dan missen pas degenen die er niet meer zijn. Ja, dat is waar. Maar dat is altijd, als het heel schoon is, dan is er een lach, maar dan komt die troon ook vanzelf. Want er waren meer mensen in de zaal heel ontroerd en een van die was ik. Och, Carmen, nu kom je het me ook aan die sjaal weg. Vertel nog niet al. Ja, kom. Ik was 32 jaar wie ik trouwde en ik wist niet waar haast hoegde. Ja. Maar ik moet toch wel zeggen dat we moeten koud hebben gehad. Ja. Namens iedereen, dankjewel dat je dat weer hebt gedaan. Heel graag gedaan en doe bedankt voor het kallen. Ja, want het kan je ook goed kallen hoor. Ja, daarom zeg ik dat ook. Ja, fijn, dankjewel.